Zeg Walter, we zitten hier in het stadion, dus er moet bij jou een beetje het oranje gevoel naar boven komen. Ja, het enige oranje wat ik nu zie is staatsloterij oranje. Heel veel zie ik. Maar ja, de arena is natuurlijk voetbalgevoel. Absoluut. Maar nu ook wel Hazes hoor. Heel erg. Ja, Hazes was om te beginnen een goed vriendje van me. Ik kende hem natuurlijk al jaren. We zaten heel veel in Vinkenveen samen. En ik heb een hoop van die man geleerd vroeger. En ja, en nu is het gewoon een eerbetoon aan een kanjer van een artiest. Wat is jouw mooiste herinnering aan Dre? Ja, toch wel de persoonlijke dingen die ik met hem in Vinkenveen in de Plashoeven zeg maar, had. Samen aan de bar zitten en aan zijn stamtafel zitten. En gewoon de meest gekke dingen uit het vak aan te horen van hem. Dat was altijd wel heel leuk. Ik heb één keer iets meegemaakt met hem. Dat was wel heel leuk. Toen zat hij aan zijn stamtafel. Toen kwam er iemand naar hem toe. Wat doe jij hier in Vinkenveen? Je bent een Amsterdammer. Wat doe jij hier in mijn dorp? Toen lag die hele stamtafel omver. Dat kon hij dus niet accepteren. Want dat vind ik wel een hele leuke anekdote met Dre. Ja, voor de rest, hij heeft zoveel meegemaakt, die man. Het was altijd humor. Altijd lachen, gieren, brullen met hem. Er was maar één Hazes. Er zijn heel veel zangers die allemaal heel goed kunnen zingen. Maar er was maar één Dre. En dat heeft hij ook wel bewezen. Want het stadion zit weer vol vanavond. En het is weer een groot mega spektakel.